De zinnenbieder bij mij in Haasjoert uit een trog flink bij. Zelfs uit een trog een heel door blauwe loft. Maar dat wie net overal za in de provincie. En even waarom kwam op juster en de Aroene nacht. Het liek wel jest. Vooral juster midje, juster joen en de Aroene nacht. Maar Rijn op plakken is meer dan 10 mm vallen. Maar ik mag een hudde en betiden zwarme gewien in het kustgebied. Wel, de komende nacht verint volle reistiger. Joen en vannacht staren gewoon meer en meer opklarings. Vannacht zijn 5 of 6 graden en de zo'n mistbank ontstaan. En wien is er als net. Die valt haast heel door voort. Krijgt 1 en 2, misschien is een lichte treien uit zuid-zuidwestwaai. En morgen ja, zinnen, uit een trogzinnen, maar ik bewolking, vooral in de midden en in de joentijd eerst, kans op een bui of een buiken. Maar dat geldt vooral voor het verste loon. Het kustgebied, waardgebied, de eilanden, ja, daar het meest of heel dat droeg waar en daar ik de meeste zinnen. Temperaturen monodai, 11 of 12 graden. En de wind uit het westen en zuidwesten waai zwak of matig, dus die wind is er haast net. Terug naar de joentijd en de nacht richting Tongensje, mist en dichte mist. En daar beginnen we Tongensje mee. Het fruitjoch. Tongensje, eerst mist, letter zinnen, misschien nog een buiken, temperaturen 11 graden. Vreed en sneeuw droeg waar, regelmatig zinnen, hoe 11 graden, in de nacht 12 of 3 graden, maar kans op frost onder groen. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.